Deze keer zit Pascal Schipper bij ons in de studio, onze artiest voor vandaag. Pascal, we hadden een oproep geplaatst op Facebook van weet iemand nog een leuke artiest? En er kwamen heel veel berichtjes binnen, ook via de mail, van je moet Pascal Schipper hebben. Waarom? Waarom? In eerste instantie ben ik blij dat ik hier mag zijn. Mm-hmm. Dan ben je er blij om zijn, yeah. Ja, natuurlijk ben ik er blij om. En ik heb 3 jaar geleden een liedje gemaakt waar niet veel mensen over zingen. Met een tekst waar niet veel mensen over zingen. Mm-hmm. En dat vond men zo apart dat het is het hele land een beetje doorgegaan. Maar nou maakt ons nieuwsgierig, of niet van de zaden? Yeah! Hè? Waar ging dat liedje dan over? Waar was die tekst? Ik heb aan je fiets gelikt. Wé? Ik heb aan je fiets gelikt. Ja, van de zaak. Nou, je kunt overal wel lekken, hè? Ja. En jij gaat dan een fiets lekken. Ja. Dat is horig. Ja. Dat hoeft trouwens hier in Tilburg niet te proberen, hoor. Want voor dat gewoon gelekt hebt, is hij al geschoept. Ja. Hé, maar dan rijst de vraag natuurlijk onmiddellijk. Hoe bent u er zo toe gekomen? Ik heb een hele goede tekstschrijver, ook een hele bekende zanger. En dat maakt ons weer nieuwsgierig. Van Zaande? Ja. Wie? René Karst. René. René Karst. René Karst. Die ken ik niet. Ja, nee. En die had een feestje thuis. En er was een jongetje van 7 jaar. Die zei heel stiekem tegen hem van, ik heb aan je fiets gelikt. Ja, en daar kon hij eerst 3 kwartier om lachen. En hij had net voor mij de opdracht gekregen om een gek liedje te schrijven. Ja, toen was het geboren. Oké. Okay. Nou, ik ben hartstikke ik vind het een aardig verhaal. Ja, nou, ik vind het een goed verhaal. Toch wel, hè? Ja. Gelukkig. Ik vind het een goed verhaal. Ik bedoel, inderdaad, je kunt overal aan lekken. Maar aan een fiets, dat denkt er niet aan. Nee, totaal niet. Ja, ik niet eens gevraagd. Hey, Pascal, ik weet niet waar jij aan denkt. Ja, nou, niet daaraan. Hé, hey, zullen we jouw nummer eens gaan doen? Zullen we doen? Ja? Dat moet prima. Zijn bij Podium A. Podium A. Ja. Jongens, start een band. Jongens. Jongens. Wat? Oh, ik kom eraan. Jongens, start een band. Ja. Zo. Ik heb aan je fiets gelikt en morgen doet het weer. Toen ik je op de fiets zag, liep ik achter je aan. Ik zag je even later bij een winkel binnen gaan. Ik kon me niet bedwingen, dus stop ik je daarop. Ik moest het je vertellen en ik kreeg een rode kop. Je keek me vragend aan en ik stond toen spontaan. Ik heb aan je fiets gelikt. Ik heb aan je fiets gelikt. Ik heb aan je fiets gelikt en morgen doe ik het weer. Ik heb aan je fiets gelikt. Ik heb aan je fiets gelikt. En ik zeg het in dit lied. Je fietste snel naar huis toe en zette hem op slot. Ik weet het is een schande en ik schaam me echt kapot. Een briefje aan je bel, waarin ik je vertel.